Welkom bij de vierde dag van het European Youth Olympic Festival in Utrecht met de beste Europese jeugdsporters in actie. Alle sporten stonden vandaag op het programma. Bij het wielrennen, de wegwedstrijd voor dames over 55 kilometer en voor de heren over 80 kilometer. Er sneuvelden al veel toppers bij het tennis. Wie haalt de finale? Weer succes voor Nederland met judo. De halve finales volleybal, basketbal en handbal. Bij het zwemmen kan de Russin Opanisheva haar vijfde en zesde gouden medaille halen. De meerkamp voor jongens en meisjes turnen en atletiek de 100 meter horde. Tien uur in de ochtend, het wielerparcours van het Lint. En 74 rensters melden zich voor de start van de wegrace met Lisa Morzetti, de winnares bij de tijdrit. En uiteraard zien we ook de Nederlandse dames en het blauw en geel van Zweden. En weg zijn ze voor 7 rondes van 8 kilometer. 55 kilometer dus te gaan. En welk land pakt het initiatief of pakt de controle? Nou, dat zijn de Italiaanse dames. Heel veel gebeurt er dus niet in de eerste ronde. En in de openingsfase van deze race heeft Aafke Zoet het al moeilijk. Zij te vinden achterin het peloton, met aan kop dus voornamelijk Italië. Hey, daar ontsnapt Marta Karlsson uit Noorwegen. Erachteraan gaat Birchall uit Ierland. En natuurlijk komt daar ook een Italiaanse dame bij kijken. Perziso. Zij houdt alles en iedereen bij elkaar. Ten einde de sprint aan te trekken voor de favorieten. Martina Alzini. Zo, teruggepakt. Het peloton weer bijeen. Op weg richting de laatste kilometer. Op weg richting die alles beslissende sprint. Daar komen ze. Aankop. Alzini met in haar wiel Charlotte Broughton uit Engeland. Ook Grace Garner erbij. En wie gaat als eerste over de meet? Alzini aan kop. Alzini, ja, wint de wegrace. Pakt het goud voor Broughton uit Engeland. En Grace Garner, eveneens afkomstig uit Groot-Brittannië. Twee uur 's middags is het de beurt aan de mannen. En dan is het warm. Heet tegen de 30 graden aan. We zien Leo Appelt, een van de favorieten. En weg zijn ze voor 10 rondes van 8 kilometer. En daar gaat de Zwitser Gino Meder. Alsof hij aan de sprint bezig is op weg naar goud. Voluit de startblokken. Hij wil vertrekken. Hij wil weg. Hij wil de wedstrijd maken. En krijgt ook de ruimte van het peloton. Meder dus van meet af aan kop. En hij verschaft zichzelf in de eerste ronde een voorsprong van zo'n 30 seconden op het niet al te fanatiek jagende peloton. Ja, Meder houdt stand. Zeker 4 rondes blijft hij alleen aan kop. Daar zien we, dat is Bram Welten met technische problemen. Daar had hij al een tijdje last van. En is dus genoodzaakt om even te stoppen en te kijken wat er aan de hand is. Ja, dit is tijdverlies. En dit kost ook heel veel energie en kracht om weer terug te keren bij het peloton. Het peloton dat jaagt en inderdaad in de buurt komt van Meder. Want de Zwitser wordt teruggepakt. De volgende ontsnapping. Het is de Fransman Ronan Vivier in de 6e ronde. Ook hij slaat een aardig gaatje. Maar blijft niet al te lang aan kop, want wordt teruggepakt door, daar is hij, Leo Appelt. Met daarbij Pascal Eenkhoorn, de Nederlander. Zij gaan erop en erover en sluiten een pact. Zij hebben zoiets van, we gaan door, kop over kop. En zij slaan een serieus gat. Dat komt ook omdat de ploeggenoten van Appelt het peloton daarin bedwang houden. Ze krijgen een minuut, ze krijgen 1 minuut 10. En gaan dus bepalen wie deze wedstrijd gaat winnen. Wordt het goud voor Duitsland of goud voor Nederland? Eén van deze twee pakt de gouden medaille. Dan nog een kleine 200 meter en Eenkhoorn zet aan. Eenkhoorn is weg. Houdt hij dit vol? Redt hij het? Daar komt Appelt in één rechte lijn. Appelt klapt er overheen en Eenkhoorn geeft het op. Heeft kramp en wordt geklopt door de soevereine Leo Appelt. Toch het vuistje bij Eenkhoorn. Tevreden met een zilveren plak.
En Appelt pakt het goud. De man die net naast goud greep bij de tijdrit. Maar deze gouden medaille is dik en dik verdiend. Brons voor Ilja Volkow, maar wat een mooie zilveren plak voor Eenkhoorn. Laatste kilometer, we schudden handje. Gewoon sprint met twee. Handje schudden, alle succes wensen. En, ik kwam niet meer op kop en ik ging aan, maar het was, alles was op. Ja, de tank was helemaal leeg. Ja, ik kreeg kramp in mijn kuit, maar ja, ik was al blij met zilver. Hij ook, zei hij. Als hij tweede was geworden, was het ook al. Maar ja, hij was net iets sterker. Vandaag streden de jongens en meisjes in het turntoernooi om de medailles in de meerkampfinale. Voor Nederland kwam Frank Rijken in actie aan de rekstok. Hij zette een erg knappe oefening neer en was met een score van 13.600 de nummer 3 op dit toestel. Mede daardoor turnde hij zich naar een knappe 8e positie. De bronzen medaille was bij de jongens voor Ivan Stretovic. De Rus turnde behalve op de rekstok een uitstekende allround finale en hield daardoor de Belg Florian Landuit 2/10 punt achter zich. Aan de ringen zette hij een score neer van 13.850. De strijd om het goud ging tussen twee Britten die dinsdag in de teamcompetitie ook al uitblonken. Niall Wilson en Bryn Beaven. En van die twee was Beaven duidelijk de sterkste. Hij was op 3 van de 6 toestellen de beste van het hele veld. Op de brug met gelijke liggers moest hij Wilson net voor laten gaan. Maar met 14.550 zette hij ook een uitstekende score neer. In het totaalklassement bleef Beaven Wilson 1,5 punt voor. Groot-Brittannië is bij de heren dus oppermachtig. En ook bij de meisjes doen de Britten goed mee. Want Groot-Brittannië pakte daar namelijk alweer de 5e medaille van dit turntoernooi. Dit keer was het brons voor Tisha Mattis in een razendspannende meerkampfinale. De meisjes op de eerste 3 plaatsen eindigden namelijk binnen 1/10 punt. Mattis turnde een ijzersterke oefening op sprong, waarmee ze uitliep op haar concurrenten. Maar op de balk liet ze dure punten liggen. De strijd om het goud ging tussen Maria Karenkova uit Rusland en het Duitse Kim Janas. Karenkova was duidelijk de sterkste van de twee op de vloer, maar op de brug werkte de Duitse haar achterstand weg. Beide meisjes eindigden uiteindelijk op een totaalscore van 54.950, waardoor de uitvoeringsscores de doorslag moesten geven. Die waren in het voordeel van de Russische, die in deze bloedstollende strijd aan het langste eind trok. Het brons ging dus mee naar Groot-Brittannië met Tisha Mattis. Het zilver is voor Kim Janas en de winnares Maria Karenkova. Voor het eerst dit toernooi bij het tennis in de halve finales. Scheidsrechters, lijnrechters en ballenjongens en meisjes. Dit is Mihailikova, de hoogst geplaatste in de halve finales. Na de uitschakeling van Galfi gisteren tegen de Russische Daria Krushkova. Als 14e geplaatst. Een spannende wedstrijd. En mooie rallies. Zoals hier. Prachtig punt van Mihailikova. En zij wint ook de eerste set met 7-5. Dan in de tweede set. Krushkova, linkshandig. Zij zet Mihailikova onder druk. En de tweede set gaat met 6-4 naar Krushkova. En dus komt er een beslissende derde set. Beide meisjes 15 jaar. En dan slaat Mihailikova de bal uit. En ligt zij eruit. En gaat Krushkova op voor het goud. Dan naar Anastasia Detiuk uit Moldavië. Tegen de als 8e geplaatste Kuzmova. Ook uit Slowakije. Zij aan de overkant van het net. Prachtig punt. En Detiuk schakelde gisteren de topfavoriete Galfi uit. Eerste set met 7-5 naar Kuzmova. En de tweede set ging een stuk gemakkelijker. 6-0 maar liefst voor Kuzmova. En dus toch een Slovaakse in die finale. De finale ziet er dan als volgt uit. De Russische Daria Krushkova tegen de Slovaakse Victoria Kuzmova. Dan naar de heren Matthias Heim uit Oostenrijk tegen de Italiaan Riccardo Balderrani. En Heim pakt de eerste set met 6-3. Beide spelers 14 jaar. En dit is het matchpoint. En Heim wint ook de tweede set met 6-3.
En gaat dus door naar de finale. En hij ontmoet daar de Zwitser Marco Osmaksic, zesde geplaatst. Hij versloeg de Griek Tsitsipas, die als derde was geplaatst. De finale dus tussen Osmaksic en Haim. Dan naar de kwartfinale van het damesdubbel. Het Russische duo Krushkova en Nikolaeva tegen de Nederlanders Lebetseva en Van Rijn onder in beeld. Het werd een spannende partij, een paar mooie rallies. En de eerste set gaat met 6-4 naar de Russen. De Nederlandse meisjes versloegen in de vorige ronde de als derde geplaatste Roemenen Bulgaru en Minka. En bij de Russen is Krushkova in het dames single finalist. De tweede set, veel beter spel van Lebetseva en Van Rijn. Het is hier setpoint 5-1 in de tweede set. En Lebetseva en Van Rijn pakken die tweede set met 6-1. En dan een slopende derde set. Het is hier een matchpoint voor de Russische dames. Staat 9-8. En het matchpoint wordt benut. En dus liggen de Nederlandse meisjes Lebetseva en Van Rijn eruit. Maar de Russische dames redden het uiteindelijk ook niet. Want dit zijn de finales in het dubbelspel bij de meisjes. Het Slovaakse duo Kuzmova en Mihailikova uit Slowakije tegen het Duitse duo Gabrich en Wolf. En ook bij de jongens een duo uit Duitsland in de finale Giese en Wessels tegen de gebroeders Simar uit Estland. De eerste volleybal halve finale bij de jongens gaat tussen Polen en Turkije. En de eerste set die gaat gelijk op, maar wordt gewonnen door de Polen met 25-23. Polen eerst in pool B tegen Turkije, tweede in pool A. Dan de tweede set. Daarin gaat het wat gemakkelijker voor de Polen. Die wordt namelijk met 25-19 gewonnen. De derde set is weer close, maar wordt beslecht in het voordeel van Polen dat deze wedstrijd met 3-0 wint en zich dus finalist mag noemen. De andere halve finale gaat tussen Rusland en Italië. Rusland dat in de poolfase Oranje versloeg. Het is 2-2 in sets. Dit is de beslissende vijfde set. De opslag van Mazzone Tizione in het net. En de Russen winnen de laatste set met 15-13. En één man baalt heel stevig. Tizione. Dit leidt tot de volgende finale bij de jongens. Polen tegen Rusland. Twee grote favorieten al vooraf. En de strijd om het brons gaat tussen Italië en Turkije. Verder met de dames. De eerste halve finale tussen Slovenië en Duitsland. Ze speelden ook tegen elkaar in de poolfase. En toen won Slovenië met 3-2. En de Sloveense dames winnen ook deze confrontatie. Met de klinkende cijfers 3-0. En dus finalist. De andere halve eindstrijd. Met Oranje tegen Servië. En Oranje heeft een zware kluif aan de Servische dames. De eerste set wordt wel gewonnen. Mooi punt van Jasper en 25-21. Dat is mooi, dat is prettig. Het begin is goed. Maar kan Oranje dit volhouden? En ook de tweede set binnenslepen? Belangrijk punt gaat naar Servië dat de tweede set wint. Het is dus 1-1. Servië wint ook de volgende set. En dit is een beslissend punt in de vierde set. Dat gaat naar Servië dat Oranje met 3-1 klopt en dus ook de finale heeft gehaald. Slovenië-Servië, de finale bij de dames. En de strijd om het brons gaat tussen Duitsland en Nederland. Op de tatami was het weer een dag vol finales. Te beginnen met de dames tot 63 kilogram. En we zien de Nederlandse Lisa Mühlenberg tegen Gertschak uit Hongarije. Mühlenberg, afkomstig uit Maastricht, is de veel betere judoka. Valt aan, blijft aanvallen en de Hongaarse is passief. En wordt bestraft door de arbitrage. En dat betekent dat Mühlenberg inderdaad wint. Opnieuw judogoud voor Nederland. Wat een successen beleeft die ploeg in de jaarbeurs. Het ene goud na het andere. Dit keer dus voor Lisa Mühlenberg uit Maastricht. Uiteraard vol trots op de eerste plaats bij de ceremonie.
het uitreiken van de medailles en haar vader, haar coach Peter, tot tranen toe geroerd. Ja, ik ging daarvoor, dus ja, een beetje. Je had ook al tegen haar gevochten om het Europees kampioenschap. Toen pakte je zilver. Was het daardoor extra spannend? Ja, ik wil daar super graag gewoon van winnen. Dus, ja. Dan door naar de finale. De damesfinale tot 70 kilogram. Met Matic uit Kroatië. Dat is een groot talent. Tegen Scott Shimado uit Duitsland. Zij in het blauwe pak. Zij ook beter. Matic krijgt een straf. En goud voor Scott Shimado. In de finale tot 73 kilogram bij de mannen. Turks kampioen Abanos tegen Kira Kozashvili. En je kan op je kop gaan staan wat je wil. Daarmee win je niet deze wedstrijd. Wel een spectaculaire actie. Maar nog geen score. Dit duel gaat trouwens vrij gelijk op. Deze judoka's goed aan elkaar gewaagd. Maar dit is een schitterende techniek van Kira Kozashvili uit Georgië. Hij scoort een yuko. En leidt dus in deze partij. Het is aan de Turk om te antwoorden. Abanos. En dat doet hij ook. Volpunt Ippon. En goud voor Abanos de Turk. Dan de strijd om het brons. Bij de heren tot 81 kilogram. In het blauw Frank de Wit uit Nederland tegen Kortsmoed uit Slovenië. En de Wit scoort hier een yuko. En deze kleine score blijkt voldoende voor de overwinning. Helaas haalde hij de finale niet, maar in de herkansing pakt hij toch nog een medaille. Brons voor Frank de Wit. Normaal gesproken maak ik meer punten. Vandaag was het meer op Shido's had ik meer gewonnen dan op punten. Had je verwacht dat je om het brons zou gaan vechten? Nee, ik had gehoopt in de finale, maar dat is niet gelukt. Maar ik ben ook tevreden met zilver. Helaas geen zilver voor de Wit, maar brons. Het zilver gaat namelijk naar Kviri Kashvili uit Georgië, die de finale verliest van Igonikov uit Rusland. Igonikov, een exceptioneel talent volgens velen, scoort een ippon. En wint dus het goud. De eerste finale bij het atletiek is de 400 meter voor meisjes. Met hoorde en heel snel vertrokken in baan 8 is Blazer uit Roemenië. Maar dan komt Simoncic opzetten uit Slovenië. Gestart in baan 4. Kijk, daar zien we het al. Ruim aan kop, niemand kan haar volgen. Goud voor Simoncic, zilver voor Peskova uit Slowakije en brons voor Gazama uit Frankrijk. En de beelden uiteraard na afloop, leeg, moe gestreden, maar uiteraard voldaan met een gouden medaille. Dit is Benz Halas bij het discuswerpen bij de jongens. Dit is zijn eerste poging. Net warm gedraaid. Net de warming-up achter de rug. En kijk die discus eens vliegen naar 61 meter 13. Goed voor goud. Na een valse start heeft iedereen zijn zenuwen in bedwang. En zijn we weg voor de 100 meter hoorde bij de meisjes. Chin Alim, de Nederlandse, eindigt op de 5e plaats. Goud voor Valette uit Frankrijk. Zilver voor Bocarne uit België. En brons voor Herman uit Wit-Rusland. De beste jongen bij het speerwerpen is Emin Onzel uit Turkije. Dit is zijn 5e poging. En de speer komt terecht in het gras na 68 meter en 50 centimeter. Bijna 2 meter beter dan het complete veld. En goud dus voor Turkije. De finish dan van de 400 meter hoorde voor de jongens. En die is zenuwslopend.
in baan 8 aan de buitenkant. Een ijzersterke finish van Victor Controlé uit Frankrijk. Hij het goud, zilver voor Hufnagel uit Oostenrijk en brons Loginov uit Rusland. De Poolse Paulina Boris is de beste van het complete veld bij het dameshoogspringen. Iedere hoogte pakt ze in één keer, ook 1,79 meter. En die hoogte is goed voor een gouden medaille. En ze zijn weg. De jongens voor de 110 meter hoorde favoriet Sébastien Calmé uit Frankrijk, gestart in baan 3. Ligt hier aan kop. Gevolgd door Carancho Mendes uit Spanje op de derde plaats. Scalvi uit Oostenrijk. En daar dus de man die het meest tevreden is. Ongelooflijk blij. Calmé pakt goud op de 110 meter hoorde. Dan de hinkstapsprong voor de dames. Esmeralda Yanis David uit Frankrijk zweeft naar 12,92 meter, landt in de zandbak en pakt een gouden plak. In zwembad de Kromme Rijn. Finale meisjes 400 meter vrije slag en vertrokken uit baan 4. De favoriete Openisheva uit Rusland. Zij pakte al 4 gouden plakken tijdens deze EOF. Mee met haar gaan de Spaanse Ruiz Bravo en Tinchenko uit Oekraïne. Maar het is al vrij snel duidelijk wie deze wedstrijd gaat winnen. Openisheva op weg naar haar 5e gouden medaille. Tikt als eerste aan in 4.17. Gevolgd door Ruiz Bravo uit Spanje en Tinchenko uit Oekraïne pakt het brons. Dan de 200 meter vlinderslag bij de jongens. En daar zien we Carini, de Italiaan, die in vergelijking met de rest vrij lang onder water blijft en zo toch een behoorlijk voordeel pakt. En dat voordeel zien we bij het eerste keerpunt. Hij draait als eerste in 58.08, gevolgd door Kinigakis uit Griekenland, 59.52. En Malkov op de derde plaats uit Rusland. En Carini gaat deze wedstrijd ook winnen, tikt aan in 2.01. Kinigakis, zilver, de Griek in 2.02. En brons voor Malkov in 2.03. Ten slotte de 4x100 meter vrije slag gemengd. Oftewel, een jongen start als eerste. Rusland, Groot-Brittannië, Duitsland, Noorwegen, Frankrijk, Oekraïne, Spanje en Polen zijn de landen in deze finale. Na de eerste jongen komt het eerste meisje. En de Russische ploeg gelijk al aan kop. En dan het laatste wisselmoment voor de Russische ploeg. Openisheva. Als slotzwemster. En zij moet het karwei dus afmaken en doet het ook. Rusland 1, Groot-Brittannië 2, Duitsland 3. En dus opnieuw goud voor Openisheva. Hier hebben we haar, klein maar fijn en razendsnel. En haar 6e gouden medaille tijdens EOF 2013. Halve finale jongens handbal gaat tussen Wit-Rusland en Noorwegen. Noren scoren via Erik Kup. Noren leiden ook halverwege met 20-18. En in de tweede helft lopen de Noren verder uit, ondanks deze score van Sonchik. Dan zitten we in de slotfase. En haalt Schuningsen nog maar eens een keertje uit. Mooie goal. Noorwegen stevend af op de overwinning. Het wint met 36-30. En plaatst zich voor de finale. De andere halve finale ging tussen Slovenië en Zweden. Gewonnen door Slovenië. De finale is dus Noorwegen-Slovenië. En de strijd om het brons gaat tussen Wit-Rusland en Zweden. Het Nederlandse damesteam moet voor een stunt zorgen als het de finale wil halen. Want Rusland is de tegenpartij. Dit is een hele knappe goal van Boonkamp. De eerste helft wordt afgesloten met een tussenstand van 16-5. In het voordeel van de Russinnen die er ook vrolijk op los scoren via Belikova. En voor Nederland wordt al snel duidelijk dat een finale plaats er niet in zit. Een tegenstoot via Frolovova en Belikova scoort en tekent voor de eindstand van 38-21. Rusland naar de finale, daarin treft de Denemarken en een klassieker. In de strijd om het brons tussen Duitsland en Nederland. De eerste halve finale bij het damesbasketbal gaat tussen Hongarije in het wit en Tsjechië.
En Tsjechië toch wel op voorhand de favoriet. Gajzlerova legt aan, maar mist. Dan het fysieke gevecht. Gewonnen door Tsjechië. Dat dus wederom kan gaan zoeken naar een score. Dit is Krejcová. Knappe actie. Via het bord valt hij binnen. En de Tsjechische dames stevenen af op hun overwinning. Overduidelijk de betere ploeg. En dat zien we dus ook terug in de score. Matuškova tekent ook een score aan. Tsjechië wint met 68-57 van Hongarije. En plaatst zich dus voor de finale waarin het Frankrijk ontmoet. Frankrijk won in de andere halve finale met 73-70 van Rusland. Vrij verrassend. En de strijd om het brons gaat tussen Hongarije en Rusland. Dan de eerste halve finale bij de mannen. Servië in het wit tegen Turkije. En dit is een heet potje basketbal. Met hier een knappe actie van Simanić. Die in totaal goed zou zijn voor 7 punten in deze confrontatie. Wedstrijd gewonnen door de Serven. Uiteindelijk met 73-62. Hier zien we opnieuw een mooie actie van Simanić. En Servië dus naar de finale. En in de andere halve finale won Kroatië van Duitsland. En dus hebben we een basketbalklassieker als eindstrijd. Met Servië, Kroatië en de kleine finale tussen Turkije en Duitsland. Dit was dag 4 van het EOF. Morgen alweer de laatste dag van het European Youth Olympic Festival. Met de ontknopingen in het tennis, volleybal, basketbal en handbal. En bij het atletiek onder andere de 800 meter en de 4x100 meter sprint. Tot morgen.